Goedemorgen, Julian A1, Nes Ameland. Ja, goedemorgen ontvangen. We gaan die kant op. Voor ambulancechauffeur Sander Graansma is dit het begin van een gewone werkdag. Meerdere keren in de maanden zit er op het Ameland efter het stuur. Al 25 jaar rijdt er in de ziekenwijn en daarom wordt er verrast. Hey. Nou leven. Dat was natuurlijk even een dingetje, hè? Want mijn vrouw die zat in het complot en er hing een groot spandoek. Toen dacht ik, dat is het. Een bakje koffie en toen kwam mijn vrouw binnen met jullie. Ja, dat had ik even niet aanzien komen. Het verbaast me eerlijk gezegd ook helemaal niks, want ik ken mijn vrouw natuurlijk al heel veel lang, maar ik vond het fantastisch. Het is wel een stukje waardering. Ik vind het heel mooi. Als elke seconde telt, kost het vervier met de veerboord naar het ziekenhuis de volle tiert. Daarom wordt keersen van vervier door de loft. De eerste patiëntenkeus, vervoer is altijd met de heli. En bij slecht weer dan gaan we met de reddingsboot. Maar in principe altijd met de heli. We hebben elke dag wel 1, 2 ritten die vervoerd worden. Dus dat gebeurt dagelijks wel. Mensen denken vaak als je op een eiland zit dat de hulp lang duurt, zeg maar. Maar je bent hier in 12 minuten bij het ziekenhuis. Dus de zorg is optimaal wat dat betreft met de komst van de heli. Je leert de mensen ook wel kennen en op het moment dat je hulp nodig hebt. Mijn ervaring is, je hoeft maar 1 keer te vragen en ze staan voor je klaar. Het is fantastisch. Het is mensenwerk, dus geen dag is gelijk. Iedere mens reageert anders. Maar over de hele brede linie, iedereen is blij als je er bent, zeg maar. Want er is altijd de zorgvraag. En de tevredenheid van de mensen, dat is het mooiste van mijn werk.